Hey doe, massageren. Koning Willem-Alexander zal de koningsspullen openen op de Arken op Belemmer. En dat is in Friesland. En het zit in een Ljouwerter, dus het zal wel weer wezen. Wat fijn trouwens, dat is verzucht. Is mooi, dan zien we hier de squal op. Hey, waar vind je me nog een nightje? Oh, Nienke, vertel. Ik ga lezen dat we geen kauwgom meer op zitten eten maaien. Oh, waarom net? Omdat dan uitspuien en dat is slecht voor het milieu. Dat is wel weer, maar om het dan te verbieden, dat is ik wel wat. Hast je gecheckt dat het weer is? Ja, ik ga het op internet lezen. Oké. Net alles wat op internet zit en in de media verschijnt, is weer. We hadden in deze check en ik hoor nepnice. Wat is nepnice en hoe herkennen we nepnice? Dit alles en meer naar het... Lezenij! Nepnice! Zo'n 1000 liter olie in de Noordzee en geen ier weet waar het wij komt. De kustwacht had mij vleertuigen oer de zeevlijn om meer duidelijkheid te krijgen over de locatie van de olie. Maar ze hebben geen boarne voelen. De olie waard 18 kilometer westelijk van Texel ontroffen en Rijkswettersteert had al druk west met het opzoekje van de olie. Daarbij hebben ze ook meestersnaam om de olie te analyseren, met de hoop het mysterie van de olie op te lossen. Er dreigt een grut drama voor de Friese natuur. De agressieve bietschildpad komt heel tijd meer voor in ons provincie. Met zijn sterke kaken biedt het best op alles wat het zien komt. De bietkracht van deze schildpad is harder als die van een krokodil. In deze grutten zitten binnen het vingerbieters. Maar hier kan nog een keer zo grut worden. En dan wordt het uiteindelijk ledematen kunnen ze echt aanbieden. In het land van herkomst wordt ze komen, ben de meesten ook bang om in de rivieren te gaan. De stichting Schildpaddenopvang Nederland op de Harkema denkt dat de komende jaren het al bietschildpadden aannemen zal. Het gaat on. Zwimmer Maarten van der Weijden wil dit jaar op een nijbeziekje om de Alwesterrentocht te zwemmen. Hij dacht dat mij hetzelfde doel als verliezen hier. Zo volle mogelijk geld op helje voor het onderzoek naar kanker. Vorig jaar moest Maarten 40 kilometer van de finish opgaan, om zijn lief het net meer onkoer. Dit jaar zal de zwemreis al in juni plakvinden. De nachten binnen dan wat kwatter en het wetter is dan echt nog wat skinner. De kans dat meisken mij Maarten mij zwemmen kennen is dus echt grutter. Verliezen hier koer dat uiteindelijk net om het wetter te smarrig weer. Hey, wat denk je? Zie je nepnice bij? Ja, Hey Dion, dat van die bietschildpad. waar dacht dat nog meer? Ja. Fake nieuws, nepnice, dat kan verschrikkelijk grappig wezen. 1 april, dat is ommers de dag van het nepnice. Ja. Maar fake nieuws kan ik echt verschrikkelijke gevolgen hebben. Hele oorlogen binnen ons team troch nepnice. En het verschrikkelijke ervan is, dat is echt precies de bedoeling van de verspreiders van het nepnice. Ja. Want nepnice, dat draait om macht. De macht van de leaders. In het lieds, in de klasse, sjocht dat ek al. Als een leugentje vertelt oer een oor, is dat vaak bedoeld om die oor min te maken. En zelfs dus machtiger te worden. Och. Mocht er weer iets voor het licht komen, dan verliest de leugenaar zijn macht weer. Hij had dus alle belang bij fake nieuws. Ja. En in het grut gebeurt precies hetzelfde. Als de leider van een loon oorlog wil met het woorloon, helpt het om nepnice leugens te vertellen oer dat woorloon. Wiegelijks dat er slechterikken wenje, die het op het punt staan om uw loon aan te vallen.
Dan willen de eigen mensen haar lieden wel helpen om een oorlog te beginnen. Oh ja. Het echte nijs, dat in het Bollon krijgt zulke leven mensen wennie als jer, daar zit zijn lieden vanzelfs net op te wachten. En het echte nijs, dat wordt verteld door onafhankelijke, betrouwbare journalisten. Mooi. Als een lieden site dat die echte journalisten leugens en netnijs vertellen, dan wist dus dat die lieden de weerheid leven net bekend hadden. Oh. En dat betekent meestal dat de verkeerde plan had om zijn macht grutter te maken. Ja. En dat is helemaal net grappig. Nee. Oké, daar gaan we. Kom op. Jongen, bam. Wat wie het grootste nieuws van deze week? Poeh. Ik denk de cycloon in Mozambique. Ja, dat was eigenlijk een hele grote natuurramp. En binnen ik een soort mensen bij verwoenen rekken? Ja, En hoe is dat zien dan? via NOS Jeugdjournaal. Dat maat van de Weidewerk die al steeds dacht ik het zwem. Ja, vanaf 10 gaat het ook proberen. Oké. Alleen de rest van het niet lukt. Hoe dat kauwgom gebeuren. Ja, kauwgom gebeuren. Ja. Het slecht voor het milieu is. Hoe komen wij het nieuws in Friesland of in Nederland of in Nederland? Hoe komen we dat te weten? Van social media, de krant Ja? en ik nog wel van de Telegraaf. Oké, van de Telegraaf. Het de HD staat. Ja, Je kunt het ook opzoeken via het internet of zo. oké. Lees dat wel eens in de kranten? Nee, vind ik niks. Vind je niks van? Nee. Waarom net dan? Ja. En dat zit alleen maar de krant die op het wel. En als je ik vind wel, als er iets leuks zit, wie zit waar, dan lees ik het wel. Oké. En we krijgen nooit nice die via de televisie? Journaal. Journaal, ja. Ja, En just het journaal wel eens? soms. Soms. Dat leest Lauw in de kranten. Nee. Nee? Zo is toch zelf nice maatje kinderen? Ja hoor. Hoe doe je dat dan? Gewoon op Instagram zetten of zo. Ja, ik was gewoon met de auto toen in slime. Oh. Ik op iets op mijn account zetten. Nou, iedereen deelde het toen. Ja. Dus daar is toen nice maken. Ja, Dat die wel nice. ja. Wanneer is iets nice? Als het bijvoorbeeld erg bekend gemaakt moet worden. Nou, als er iets ergs gebeurt of zo. Als het correct is gebeurd. Dit is Timo Jepkema. Hij is journalist en werkt op de redactie van Omroep Friesland. Timo presenteert het nice. Hij vertelt aan de meesten thuis wat er bad is in Friesland. Dat docht hij op de radio en op televisie. Maar judobasketbal uit Baken komt nou lang om let een bommelding. Timo Sindij begint mij vergaderingen. De journalisten bepraten mij en waar wat idee het nice is en wat op de radio, televisie en internet komt. Nou, dat komt buis binnen via tips van mensen, via persbureaus. Soms lezen we het ook in de krant. En verslaghouders komen natuurlijk zelf ook mij tips. Want de journalist had zijn eigen eren altijd iepenstean. Een goede journalist had een heel groot netwerk. En dat betekent dat hij een soort van mensen om hem heen had. Die de journalist zaken vertelt, die het interessant vinden. Wat dus nice is. Timo gaat naar Arjen en Martine van het radioprogramma Muziek in Bedril. Elke uur vertelt hij je kwad wat het nice van de dag is. Nou, goeiemorgen. Hey. En hier is het Frieske Nijs. Maar Timo Jepkema, hoort hij wel. Een heel goeiemorgen, Arjen. Listloeker Sander de Rauwe van het CDA voor Joert Voortendadelijks los met een transparant informatieproces. Ja, nou, we hadden natuurlijk op het stuit hadden we de verkiezingen correct horen, de provinciale statenverkiezingen. Dat is nou natuurlijk heel wat nice. Sander de Rauwe, de listloeker van het CDA, die vertelt iets over hoe hij besturen wil met de andere partijen. Nou, en daar zullen we Joert mij onderslag. De verkiezings is nice omdat het nou op dit stuit bad. Het is actueel. Maar net alles wat nou bad komt in het nice. Het moet wel nieuwsgierig wezen. Of uniek. Biggelix als iets voor het eerst bad. Liek als het vinden van een liepaai. Allereerste lipaai van uw provincie, als dat voelen we, ja, dat is natuurlijk nice. Dat gebeurt voor het eerst. Als hij dan voor de 15e keer voelen we, ja, dan is dat natuurlijk geen nice meer. Omroep Friesland zocht vooral naar Fries nice. Wat bad er in uw provincie? Maar soms binnen Friesen belutsen bij grut ergens oors. Dit binnen de voetbaljonkjes. Zij zitten 2 weken lang vast in een grot in Thailand. Dat weer vroeg nice, maar het waard ook in Friesland nice, omdat er een Fries bedrijf ging erheen om de jonkjes te helpen. Timo maakt het op de computer een reportage over de containerramp.
Die badden al weken verlien, maar het bleef toch nice. Omdat het hele grote gevolgen had. Voor de vogels, voor het waardgebied, voor ons Friezen. Dat bleef nog heel lang. Nevens Timo is er alle dagen wel nice. Nou, dit is de studio en daar nemen wij Friesland Youth op en het politbureau natuurlijk net te vieren. Hier presenteren we het nice. Er gebeurt altijd nog wel wat. Er hoeft dus nooit nice betocht te worden. Nee, wij zullen nooit nep nice meidje. Nice wat net bestiet. Mensen in Friesland maar ervan uitgaan dat wij betrouwbaar nice brengen. Altijd uit zijn op 1 april. Ja, meestal zitten net die uitzendingen te bezien, maar dus verticaal. Logisch toch dat de omroep daarom alle keer verticale beeldschermen oorskaft hier. 1 april dus. Maar dat mag net al te vaak. 1 keer in het jaar? Ja, 1 keer in het jaar. Dan mag ik misschien. Hij is dan een nice fan? Ja, ik ga vroeg naar Amerika. Meest niet. Wanneer? Moet maar maand. En waarom is naar Amerika dan? Omdat mijn uit met mijn banen. Jeetje. Dat is wel nice, hé. Wat is fake news? Nieuws dat is zelf bedacht. Dat niet echt is. Iets wat net echt is, wel nice. Hast je al wel eens wat verteld wat net weer is? Eerlijk is het natuurlijk ook. Ja. Ja, hè? Hier staat ik nog die in. Oh, vertel even. In mijn paak en beppe. Toen wieren we wat te laat en toen zei ik dat we nog wat check moesten oefenen. Oké, ja. Dus dat is checkbroek? Ja. Omdat het al een beetje te laat weer is. Ja. Hey, hast u nog een goede 1 april grap voor mij? Ja, die job zit even. Nee. Het is 1 april. Kun je je nog herinneren wat voor grappen het weer? Ja, mijn pa ging snoepje voor mijn kleed lezen en het wie een hoenenbrak. Omdat, ja, en toen eet ik dat op. Oké. En toen begon ik te blaffen? Nee, ik ga een kokhals naar de wc. 1 april. It's called fake news. It's fake. Fake news by NBC. Phony. Fake. You are fake news. Toch Donald Trump, de president van Amerika, giet het heel tijd vaker over fake news. Hij shot journalisten als de vijand en is net blij met wat ze hem schreeuwen. En dan zei er dat het nep nice is. Maar dat is net altijd een wier. Maar hoe weet ik nou wat wier of net wier is op het internet? Maar safvolle nep nice en echt nice op het internet wil ik wel eens weten wat nou echt of nep is. Karin Dook is mij erbij helpen. Ja, ik heb tips. Er moeten meer masters komen in het basisonderwijs. De provincie Friesland zal mij de besturen van het primair onderwijs hiervoor inzetten. Door een lietse aanpassing in de wet op het primair onderwijs zal het vanaf het schooljaar 2020-2021 verplicht te wezen om op alle basisscholen liekevolle juffen als masters voor de klasse te hebben. Juffen zijn geweldig hoor, dat is helemaal het probleem niet. Alleen het aantal meesters is wat laag. Ik zou liever een mix hebben van ongeveer 50-50. Dat is natuurlijk een ideaalsituatie. Maar het is nu zo dat er wel heel veel juffen en heel weinig meesters zijn. En dat is gewoon heel jammer. De provincie Friesland had 1 miljoen euro extra vrijmaken om het werk als master aantrekkelijk te maken. Nou Lenny, wat denk je? Wie dit echt of wie dit nep? Ik denk dat dit echt is. En waarom denk je dat? Het lijkt mij wel een goed idee, meer masters erin. En er is een wet, dat klinkt altijd wel heel echt. Dit is net echt. Als ik goed naar het filmpje just, als just dat er wel een logo zit. Dat wil net zeggen dat het echt is. Want iedereen kan zijn logo erin plakken. Als nou het filmpje gist draaien, wat we correct zeggen, is het logo voort. Bij Omroep Friesland is het logo net voort. Dat bleef er gewoon. Binnen er nog meer dingen, Lenny, waarvan totingst? Nou, waar toch ik wel een beetje twijfelen is die man die wat interviewt en ik dacht, dit is een master, maar toen stier van de provincie. Dat heeft heel mooi schoen. Dat is heel goed oplet inderdaad wat eronder staat, want het is heel belangrijk. He, dat is het echt juist van, goh, hoe heet die man en waar is die man van? Ik heb nog wel een filmpje voor jou. De driegt een groot drama van de Friese natuur. De agressieve bietskildpot komt heel dit meer voor in uw provincie. Maar zijn sterke kaken biedt het best op alles wat het zin komt. De bietkracht van deze skildpot is hudder als die van een grote krokodil. In deze grote zit maar binnen het vingerbieters. Maar hier kan ook een keer zo groot worden.
En dan wordt het uiteindelijk ledematen kunnen ze echt aanbieden. In het land van herkomst dat ze wij komen, ben de meesten al bang om in de rivieren te gaan. De stichting Schildpaddenopvang Nederland op de Harkema denkt dat de komende jaren het tal bietschildpadden dan in zal. Nou, Karin, ik, maar de Benny van Woonlek denken, dit is nep. Fake nieuws. Schildpadden in Friesland die eerm aanbieden kunnen. Nou, we zoeken eerst even naar de site waar die op staat. Als het in het zoekbalk just, biedt schildpad bedriegt de Friese natuur. Dat komt door hier met de titel van het filmpje. Dan is een goede kans dat het echt nice is. Volgens kerst naar de datum zien. Als je 26 maart 2019. Nou, als naar de rechterbalk just, dan just ik dat de datums kloppen met het nice wat erin staat. Daarnaast kun je ook nog zien van god, die bietschildpad. Bestaat er überhaupt wel een bietschildpad? Dat zet in een zoekmachine en dan krijg je vanzelf alle keer nice over de bietschildpad. En waarschijnlijk zit deze dan gewoon tussen. Ik ga nog één artikel van. Kauwgom oeral verbieden. Kauwgom kauwen wordt op alle iepenbieren plakken in Nederland verbieden. Je moet joggen het vezel om je heen op een heel protte stoeptegel zitten witte vlekken. Dat binnen plat trappen stikjes kauwgom. Net op de romje dus tijdens de hemelactie. Het wordt 2024 jaar voordat ieder stukje kauwgom vergien is. En daarom had het regeer het besluit nam om op alle plakken dit elke jaar komen mei het kauwen van kauwgom te verbieden. Dus net meer kauwgom eten op stritten, in de biep en op het squalplein. Maar dit weet ik wel wist, dit is nep. Kauwgom verbieden overal. Ja, dat kan net. Ik twijfel je wel een beetje, maar ik denk überhaupt niet dat dat kan. Kauwgom overal verbieden. Twijfels, dus we gaan sowieso even zien of het echt of nep is. Nou, dan zeggen we eerst naar de tekst en dan zeggen we dat het regeer het besluiten. Nou, als het regeer dit het besluiten, dan moet het op de website van de regering staan. En dat is overheid.nl. Dus dat kunnen we even checken. Dat kunnen we even checken. Dan zeggen we even naar de datum en naar de schreeuwen. Dat is het Twijfelienburg. Is 1 april en Jan Rol nog net als Jurgen genoeg? Vreet je dan gewoon die heid of die man, of die master of die juf, of zij denken of het nep of echt is. It's called fake news. It's fake. Als twijfels of een filmpje of een artikel wel echt is, check dan eerst even of de website wel echt is. Klopt het? Is het van Omroep Friesland? Is het van de NOS? En check ook even of de bron, de organisaties die erin voorkomen, ook wel bestaan. En of het op meerdere websites zit wat er zijn wordt. Twijfels dan nog heel tijd, vreeg je gewoon even die juf of master of die heid of mem. Hey Nienke, hartstikke nep dat naast jullie kauwgom. Ja. Maar dat van die bietschildpad, dat is wel echt. Goed checken dus dat nice. En je ziet dan groep Sanderdag van de Tuin en Fries kwaliteit worden, want het is tijd van de Wilde Wedstrijd. Vorige week liep het een makje van Makkerman Boelswaard doortreffen, maar het slagen krek net. Maar in veel woorden missen net te horen en ze hakken geweldige letters. Zomaar de J, de S, de N en de I en even springen. En de A, de F, de E en de K. Jongens en famkes, ben je er klaar voor? Ja! Oké, dan gaat het hier. Nou in. Neer, niente nappers nada is? Niks. Niks. Heel goed, niks. Oké, vraag 2. Actuele berichten binnen? Rita, nice, heel goed, nice. Ja, heel goed, heel goed, heel goed, heel goed, heel goed. Jongens, vraag 3. Het Engelse woord van nep is? Ja, heel goed. Het Engelse woord van nice is? Fake. Heel goed, klopt. En de laatste vraag is, je maakt je op het eerste plak. Kom on! Ja! Oké, kom on! Ja, stop het hier! Oh, dus ik ben een super snelle tijd. Ja, echt weer. Want mij deze tijd van 28 seconden zit je op het tweede plak. En mij 38 seconden zit de Tuin en Friesbal op het tweede plak. Nou, dit betreft het deze week liet hij niks vies, maar dan check je hem week weer op het Holdernest in de Harkema. De Tuin en Friesbal even wat nieuws. Check! We zijn hier in Kampen, een van de 3 prachtige historische Hanzesteden in de IJsseldelta. Want hier wordt binnenkort het grootste paasevenement van Nederland georganiseerd, Sail Kampen.
Burgemeester, wat is er nou zo bijzonder aan Zeelkampen? Als je de mooiste... Jongens, dat gaat niet goed. Deze kant op. Probeer. Hey doe, vies al onze filmpjes echt zo mooi. Vind je het dan net te abonneren op ons kanaal.